Welkom bij Spakenburg Nu, de weekendeditie. Met daarin aandacht voor clubkampioenschappen De Bikker, Dames Paling, De Boezeroen. De afgelopen weken was het druk en gezellig bij tennisvereniging De Bikker. De clubkampioenschappen werden gehouden en Tijmen ging er een kijkje nemen. Dick de Jong, we zijn hier bij tennisvereniging De Eemslag, waar op dit moment de onderlinge competitie, oftewel de jaarlijkse onderlinge aan de gang is. Jij bent lid van de organisatiecommissie. Hoe gaat het? Het gaat fantastisch. Kijk maar naar het weer en zo. We hebben geen regen gehad, dus het gaat hartstikke goed. Het gaat heel spoedig. Gaat heel spoedig met het weer, maar hoe zit het met het aantal deelnemers? We hebben dit jaar weer iets meer deelnemers. Iets van 315. En daarbij 330 inschrijvingen. Dus een inschrijving is een dubbel en een single. Dus heel veel eigenlijk. Heel veel, want dat gaat allemaal in een tijdsbestek van 2 weken? Van 14 dagen, ja. Zo'n beetje 460, 70 wedstrijden. We zitten stampvol. Maar als we regen gehad hadden, dan hadden we een probleem gehad. Gelukkig niet, dus wat dat betreft. Stamp en stampvol, dat is een goed teken. Dus een lekkere belangstelling nog. Weet je ook hoeveel leden de tennisclub ongeveer heeft? Ja, ik dacht van ongeveer 850. En ik heb nu gezegd van 315, maar dan heb ik de jeugdleden die ook voorzichtig meedoen, eigenlijk niet meegeteld. Dan komen we eigenlijk op 375 actieve spelende leden die met dit toernooi meedoen. Dus dat is, ten opzichte van de vereniging in de buurt, waar het overal een beetje terugloopt, is het hier fantastisch. Het is ongelooflijk. Eigenlijk een beetje tegendraads, maar ja. Goed om te horen, Dick. Maar goed, dat vergt een enorme organisatie. Hoe krijgen jullie dat allemaal voor elkaar? Worden jullie ook ondersteund door allerlei computerprogramma's? Uiteraard, gewoon ook een computerprogramma van de KNLTB. Want het is allemaal officieel. Alle wedstrijden tellen gewoon mee voor de ranking en alles. Dus, we worden ontzettend goed gesponsord en zo. En heel veel vrijwilligers die allemaal meehelpen. Alleen lukt het natuurlijk nooit. Dus we hebben een mannetje of 10 en zo, dus, die dit allemaal organiseren. En jullie spelen van? Hoe laat tot hoe laat? We spelen de eerste week begonnen we al om 3:30 tot 12 en soms tot 1:00. En nu de tweede week spelen we vanaf 5:00. Tot het einde uiteraard. En de finales die zijn dan, nu zitten we zo'n beetje, beginnen een beetje met de halve finales. En morgen heb je de meeste halve finales en zaterdag heb je finales vanaf 3:30 tot ongeveer 9:00 zeg maar. Publiek van harte welkom? Publiek van harte welkom, ja. Ja, kom eens kijken zou ik zeggen. Want, het is schitterend om te zien. Mooie partijen bij, finale partijen, hartstikke spannend. Dus, en het weer is fantastisch. Dus. Jan Hop, voorzitter van tennisvereniging De Eemslag. We zijn hier op bezoek bij de onderlinge wedstrijden. We hebben net even Dick de Jong geïnterviewd. En ja, er is weer heel veel belangstelling, Jan. Ja, het is geweldig, hè. Ieder jaar weer komen er meer deelnemers in de onderlinge kampioenschappen. Dus dat is geweldig. We zijn een bloeiende club. Dus, en iedereen doet mee bijna aan de onderlinge. Dus, ja, echt top dit jaar. Bloeiende club, zeg je. Ja, er zijn natuurlijk, wordt wel eens vergeten, denk ik. Maar de tennisclub is een hele grote vereniging. Ja, op de voetbalclubs na en Agilitas zijn we de vierde vereniging hier in Bunschoten. Dus echt een van de grotere clubs om rekening mee te houden. Rekening mee houden, ja. Goed, jullie hebben al een hele schitterende accommodatie hier. Zijn er eigenlijk nog wensen? Ja, we hebben grote plannen natuurlijk. De banen zijn aan het renoveren toe, dus wij als bestuur en de commissie voor de nieuwe banen zijn druk bezig aan een onderzoek aan het doen om de banen nog beter en nog mooier te maken. Dus, zoals het er nu uitziet gaat dat in het komend jaar ook nog gebeuren. Dus we zijn een club in ontwikkeling, zeker. Ook met vrijwilligers, heel veel? We werken alleen maar met vrijwilligers. We hebben geen professionals. Ja, we hebben één professional in onze club en dat is de groundsman. Maar verder doen we het allemaal met vrijwilligers. Netjes. Jan, even kijken terug naar de onderlingen. Ja, de uitslagen van al die partijen, staan die ook op internet? Ja, alles staat op internet. We hebben een hele nieuwe website, dus daar kun je echt alles op vinden. Willen jullie als nieuwe leden opgeven, dan kun je op internet terecht. Maar alles is op internet te vinden, alle uitslagen, alles is op internet te vinden. Mooie website, www.tv-eemslag.nl. Heel goed. Ja, dan nog even van, je noemt net nieuwe leden, kan via de website, maar kunnen ze zich ook gewoon hier eens een keertje komen kijken? Altijd, ze kunnen altijd hier langskomen, ze kunnen een proeflesje nemen, schiet een van het bestuur aan en we regelen het voor je. Heb je interesse in tennis, meld het
Kom langs en we regelen wat voor je. We laten je kennis maken met tennis. Het is een geweldige sport. Van jong tot oud, iedereen kan het doen. Onze oudste lid is boven de 80. Dus iedereen kan tennissen. Geweldige sport om eigenlijk je hele leven te doen. Als je doof of slechthorend bent, krijg je regelmatig te maken met lastige situaties. Iemand betrekt je bijvoorbeeld niet bij een gesprek of begint juist heel hard te praten. Caleb van 17 is doof en heeft een belangrijke boodschap voor Nederland. En die laat hij dinsdag 16 september tijdens Prinsjesdag in Den Haag horen. Want Caleb wil dat de dove wereld en de horende wereld minder gescheiden zijn. Op deze dag start zorg- en onderwijsorganisatie Kentalis ook de campagne met kinderen, jongeren en volwassenen die doof of slechthorend zijn, met of zonder cochleair implantaat. In de campagne staan naast Caleb ook Riaga van 14, Luc 5 en Ivo van 3 jaar en moeder Marjolein centraal. Zij laten zien dat doven of slechthorenden een heel leuk leven kunnen leiden als er maar begrip, samenwerking en goede ondersteuning is. Op de website ikkentalis.nl staan hun verhalen en filmpjes. Horende mensen weten vaak weinig van gehoorverlies of weten niet hoe ze kunnen communiceren met iemand die doof of slechthorend is. In Nederland zijn ongeveer 1,5 miljoen mensen doof of slechthorend. Het is belangrijk dat horenden weten hoe zij meer rekening kunnen houden met hun medemens die minder hoort. Op de website staan praktische tips. De belangrijkste oproep is: ga het gesprek niet uit de weg. Palingen roken lijkt een echte mannenhobby, maar in het geëmancipeerde dorp Spakenburg is dat niet langer het geval. We kennen inmiddels allemaal het duo Dames Paling. Deze dames, Caroline van Twillet en Margree van de Geest, deden zaterdag 6 september mee aan het Nederlands kampioenschap palingroken in Kortenhoef, waar ze heel knap de derde prijs wisten te veroveren. Wat betekent dat voor de dames? Dames Paling, derde geworden. Hoe was dat voor jullie? Ja, super. Onverwacht. Ja? Ja. Hoe ging dat nou? Vertel eens. Als je tegen de uitslag aankomt, hoe voel je je dan? Eigenlijk helemaal niks. We hadden helemaal geen verwachting. Dus we stonden eigenlijk gewoon te kletsen met de Spakenburgers onder elkaar. En we hadden eigenlijk niks. Geen verwachtingen. Nee? Nee, ja, we dachten als we bij de eerste 25 zitten, vinden we het fantastisch. Maar ze beginnen vanaf nummer 5. Dus wij dachten, nou ja, klaar, we gaan zo naar huis, prima. Ja? Ja. En jij, Margree? Ja, ik hetzelfde een beetje. We hadden wel, zei ik, smiddags, tijdens het roken hadden we wel, dachten we, nou, ze zien er eigenlijk best mooi uit. Dus dan heb je wel een beetje van, je hebt wel vertrouwen in en denk, nou, kan maar zo eens goed gaan. Maar net wat Caroline zegt, dan hoop je dat je bij die eerste 25 bent. Want die proeven ze. De rest wordt zo al, als het er niet mooi uitziet, dan kom je al niet eens aan de beurt. Hoeveel zijn er dan? Dus er deden 107 mee. Dus dat was al hartstikke stoer. Maar net als zei, wij rekenen helemaal nergens op. Dus toen werd de derde prijs aangekondigd. En dan zeiden ze eerst van er. Nou, dat was voor iemand uit Spakenburg. En we stonden met Spakenburgers. Nou, er zitten een paar die zijn al vaker in de prijzen gevallen. Dus ik denk, ja, die zijn het, hè? Maar toen waren wij het. Ja. Feestje. En toen? Nou, het eerst was er, hadden ze het over nummer 3 en nummer 4 ligt heel dicht bij elkaar. En toen werd er nummer 4 opgenoemd en toen kwam nummer 3 uit Spakenburg. Maar ze zeiden geen duo of zo, dus ja, je denkt een ander. En toen was Dame Spaling. En ik keek echt zo van, zijn wij dat? Ja, wie moet het anders zijn dan? Omdat, ja, het jaar ervoor was er een man die was heel enthousiast over ons. En die riep constant damespaling. Dus ik denk, nou, zijn we het echt? Ja, we waren het echt. Dus ja, dat is toch ongelooflijk als je er niet op rekent. Maar waarom die naam, damespaling? Ja, ik snap het wel, jullie zijn dames, maar het is wel een bijzondere naam. Ja, dat hebben we zo inderdaad bedacht. En we denken, we profileren ons eventjes zo, hè, als dames zijn tussen al die mannen. En we vallen op, want die vraag krijgen we de hele dag. Hè? Dus we vallen inderdaad wel op. Waarom die naam? Die vraag krijg je steeds. Ja, de naam en de stand is toch een beetje anders. Dat is dan wel echt van de dames, zeg maar. Hè? Het is iets anders dan de herenstand. Hoe komen dames ertoe om paling te gaan roken? Ja, dat ging eigenlijk een beetje op een verjaardag. Mijn zwager geeft cursussen roken. En dan zeiden wij, oh, dat gaan we ook een keer doen. Dat vinden we leuk. En toen zijn we dat gaan doen.
En toen werden we ook meteen uitgenodigd op de zeil en met verjaardagen of met een bruiloft. We zijn een keer helemaal naar België geweest. En toen dachten we, nou, dan moeten we maar eens even goed aanpakken. Tentje erbij, kastje, ja, van het een komt het ander. Maar het ziet er geweldig uit. Wat is nou het geheim? Het geheim van zo goed paling roken? Nou, het geheim is, denken wij, dat wij doen het gewoon heel kalm aan. Gewoon, ja, met liefde zeggen we dan. Het is niet snel dat je denkt van, wij staan er natuurlijk ook meestal niet om te verkopen. Dat is een ander als een wat groter bedrijf, die denkt snelheid. Want ja, de volgende moet er weer in. Dus wij nemen rustig de tijd en goed opletten. Want nu met de wedstrijd ook, hè, jij hebt echt, je hebt weer eruit, weer erin. Alles, ja, vertroetelen gewoon. Vertroetelen, dat meen je toch? Ja, jawel, jawel. Dit jaar waren we wel, we waren gewoon goed bezig, want op een gegeven moment begon het te regenen. Ik denk, even eruit voor het geval dat ik mijn kastje niet kan, voordat hij te warm wordt of zo. Dus we hebben het toch wel goed gedaan. Je hebt het geweldig gedaan. Ik ben gewoon trots op jullie. Maar hoe leer je dat nou, paling roken? Ik wil het ook leren. Nou ja, we hebben het dus met de cursus geleerd, maar je leert het door het te doen. Nou hoorde ik Marcel Kollaar zeggen, die hier eerste was, van het is veel leuker om thuis te winnen dan in een andere plaats. Hoe is dat voor jullie? Ik geloof ongetwijfeld dat thuis ook heel leuk was, maar dat was ook leuk, hè? Kortom. Ja. Nou ja, misschien volgend jaar thuis, dat zou ook wel heel leuk weten. Zullen we het daarop houden? Ja. Met zoveel liefde en zo rustig. Volgend jaar, damespaling nummer 1. Ja, zeker. Ik hoop het. Vragen over borstkanker? Ga dan langs bij het Alexander Monro Borstkankerziekenhuis op de 50PLUS-beurs. Daar kunt u vragen stellen op het gebied van borstkankerzorg. In de stand van het ziekenhuis vertellen patiënten en ex-patiënten u graag over hun ervaringen. Dit is het eerste ziekenhuis dat zich uitsluitend richt op borstkankerzorg. Sneldiagnostiek, operatie en reconstructie, chemotherapie, nabehandeling en psychosociale zorg en nu ook genetische counseling zijn allemaal in het ziekenhuis aanwezig. Alle zorg valt onder de ziektekostenverzekering. Meer informatie alexandermonro.nl. De 50PLUS-beurs is 's werelds grootste evenement voor actieve plussers. Er zijn 6 hallen met 600 stands, workshops en presentaties. Deze beurs wordt gehouden van 16 tot en met 20 september in de jaarbeurs in Utrecht en is elke dag open van 10 tot 5:30. 2 volle dagen duurde vorige week het grote brugklas introductiefeest op het Oostwende College en het thema was brugsmurven. Op maandag werden de nieuwe leerlingen van harte welkom geheten. De rode loper was speciaal voor hen uitgerold. Ben jij wel schoolproef, was de grote vraag. De leerlingen kregen een aantal pittige opdrachten van verschillende vakken. En ondanks de moeilijke taken bleken alle leerlingen schoolproef. Ook leerden de smurven een introdans. Dinsdag barstte het feest pas echt los. 'S Ochtends fietsen naar Baren met de smurvenshirts aan. De fietsende blauwe slinger trok veel bekijks. In Baren moesten de smurven een theezakje ruilen voor iets wat meer waard was. Wat werden ze fanatiek. Allerlei spullen kwamen terug. Een lamp, voetballen, allerlei etenswaren, boeken, zelfbruine spray en zelfs geld. 'S Middags het grote smokkelspel bij Kasteel Groeneveld. Terug op school was de introdans aan de beurt. Toen hadden de smurfjes even rust. Ze konden zich voorbereiden op de bonte avond. En ja hoor, eten wat de pot schaft. Dat was blauwe macaroni met blauwe yoghurt toe. Na het eten begonnen de voorbereidingen voor de bonte avond. Alle smurfen kregen blauwe gezichten en ook alle docenten dosten zich smurfig uit. Het werd een geweldige avond en nacht, vol spelletjes, optredens, lachen en dansen. Heel wat smurfen gingen ook gewoon even lekker slapen, na het verhaaltje van grote smurf Herman Kraak. De volgende ochtend werden zij luid gewekt door Sportsmurf. En na het samen opruimen en schoonmaken kregen zij nog een ontbijtje in de klas. De meeste smurfen waren zo moe dat ze bijna niet aten. De mentorsmurf gaf de laatste informatie, zodat iedereen de volgende dag goed kon starten met school.
Voor een geselecteerde groep nierpatiënten is het nu mogelijk om de dialyse veilig en zelfstandig thuis uit te voeren. Hierbij werkt een team van nefrologen, nierspecialisten en thuisdialyseverpleegkundigen van het Meander Medisch Centrum intensief samen bij het trainen en begeleiden van de patiënt. Dialyseren heeft ingrijpende gevolgen voor het leven van de patiënt en zijn omgeving, omdat die gemiddeld 3 keer per week naar het ziekenhuis moet om het bloed te spoelen. Thuisdialyse vergroot de bewegingsvrijheid. Deze nierpatiënten kunnen in overleg met hun arts bepalen wanneer, hoe vaak en hoe lang ze dialyseren. Ze hoeven niet meer op vaste tijden meerdere malen per week naar het ziekenhuis. Patiënt en partner worden begeleid door het thuisdialyse-team dat onder andere de bloeduitslagen in de gaten houdt en bijstuurt waar dat nodig is. Niet iedere patiënt komt voor thuisdialyse in aanmerking. Selectie gebeurt volgens het concept van de organisatie Gezonde Nieren. Geselecteerde patiënten volgen een intensieve training van 3 maanden in het Meander. Indien een patiënt geen partner of andere persoon in zijn omgeving heeft om te ondersteunen, dan kan de thuisdialyse begeleid worden door een verpleegkundige van het thuisteam. Eethuis Café de Boezeroen aan de Molenstraat is inmiddels een begrip in ons dorp. Toch zijn er pas geleden grote veranderingen doorgevoerd. Er kwam zelfs een andere eigenaar. Tijmen sprak met hem. Lubbert-Jan Bos, de nieuwe uitbater van de Boezeroen. Maar ja, dat is een hele onderneming, hè? Ja, dat kun je wel zeggen. Dat is een heel nieuwe stap. Een hele carrière move, zeg maar. Carrière move, want wat een aantal mensen misschien niet weten, maar jij woont in Rome. Nou ja, ik heb de afgelopen tien jaar in Rome gewoond. Daar woont mijn gezin nog steeds. Ik heb een vrouw en drie kinderen, 3 meiden. Van 6 en 3,5 en een tweeling van 3,5 jaar. Maar in goed overleg hebben we afgesproken dat ik naar Nederland mag, naar Spakenburg met name, om hier de Boezeroen te gaan draaien. En dan 1 keer per maand met Ryanair of met de KLM een weekendje naar huis. Ja, dan toch die keus voor die horeca. Hè? Dat is er, naar ik begrepen heb, toch al een beetje jong ingesleten. Dat klopt. Ik ben als 16-jarige begonnen bij wat de oudere mensen wel kennen, Billy Turf. Dat was een broodjeszaak in de Hoekstraat. En daar heb ik het vak van de horeca geleerd. En weet je, het was zo ontzettend leuk. Dat gaat onder je huid zitten en dat raak je eigenlijk nooit meer kwijt. Dat is mijn hele leven altijd een beetje gekraagd. Ik zou nog wel iets voor mezelf willen beginnen in de horeca. Nieuwe eigenaar, dat betekent ook nieuwe ideeën. Ja, ik heb heel veel ideeën opgedaan in mijn werk voor de Verenigde Naties in ontwikkelingslanden. Ik ben in Azië geweest en in Afrika heb ik heel veel gereisd. En daar doe je niet alleen maar je werk, maar je snuift ook heel veel op van de cultuur. En met name, waar ik in geïnteresseerd was eten. Dus ik ben echt naar de basis gegaan en ik heb daar gezien en geproefd hoe lekker het eten kan zijn als je het op een bepaalde manier bereidt. Dus als een voorbeeld, mijn vrouw is Keniaanse, dus je kunt begrijpen dat ik van de Keniaanse keuken weet ik dan wel iets meer van. En die kunnen, zeg maar met natuurlijke ingrediënten, kunnen ze zulke lekkere gerechten maken. En dat is nou net hetgeen wat ik aan de Spakenburgers en de Bunschoters wil laten mee ervaren. Heel leuk. Wat is jouw doelgroep eigenlijk? Ik zit met name, ik weet dat er heel veel is voor de jeugd. Zeg maar tot 30, 40-jarigen misschien. Maar daarboven is er niet veel. En dat is nou met name de doelgroep, de 40, 50-plussers, 60-plussers. Mensen die op zoek zijn naar goede kwaliteit eten, goede kwantiteit eten, dat je zegt van ik heb genoeg gehad. Maar die ook op zoek zijn naar nieuwe ervaringen. En die ervaringen die ik heb gehad in het buitenland, die wil ik hier naartoe brengen en zeg maar onder het eten met mensen delen. Dus betekent dat ook dat het de hele kaart op de schop gaat? We hebben een aantal hele goede gerechten op de huidige kaart. Die blijven we houden, die blijven we voeren. Maar we gaan een aantal uitbreidingen in aanbrengen. Ik vind het met name belangrijk dat de traditionele Spakenburgse keuken, dat die gehandhaafd blijft. Dus vandaar dat ik gebakken visje of gestoofd visje met slobbersla, eerpels met paapstip, gebakken spekkies en dat gewoon aan mensen kan aanbieden. Maar ook dat er gerechten bij zijn als krutmoes bijvoorbeeld. Hè?
wielen, vele mensen vinden melkmoes hartstikke lekker, maar ja, je kunt het bijna nergens meer krijgen. Dus ook de traditionele Spakenburgse keuken die willen we op de kaart zetten. En in de aankomende 2 jaar, als we naar ons 100-jarig bestaan gaan, dan tegen dat moment willen we een aantal gerechten op de kaart hebben staan die gelijkwaardig zijn aan het bistroniveau. Dus de huidige kaart blijft gehandhaafd, die prijsklasse die houden we ook vast. Maar wellicht dat er een aantal andere gerechten bij komen die op een iets hoger niveau liggen. Je hebt ook gezegd, ik ga dus een aantal dingen organiseren, hè? Proeverijen. Ja, we gaan wijnproeverijen organiseren. We gaan onze wijnkaart namelijk uitbreiden met minstens 4 witte wijnen en 4 rode wijnen. We worden geschoold daarin door een vinoloog. Die gaat ons ook helpen en begeleiden bij het opzetten van wijnproeverijen. En daar blijft het niet bij. Dat gaat regelmatig plaatsvinden, die wijnproeverij. Maar daar blijft het niet bij. Er zijn namelijk ook heel veel lekkere bieren die gedronken kunnen worden met het eten. Daar weten eigenlijk heel weinig mensen van. Maar het is wel een nieuwe trend die opkomst doet hier zeg maar in België en in Nederland. Dus ook dat gaan we belichten of voor het voetlicht brengen. Dat je een onbekend biertje heel goed kunt schakelen met bijvoorbeeld een biefstukje. Ik zie hier een lekker vol terras, muziek erbij, er wordt vis gerookt op visserijdag. Ja, ik bedoel, als het een visserijdag is, dan moet je daar aan meedoen, vind ik. En je moet laten zien dat je deel uitmaakt van het dorp, zodat mensen die langskomen, passanten, fietsers, voetgangers, dat die al iets kunnen opsnuiven. Maar die mensen die al daar geweest zijn en zeg maar bijna benauwd kregen van de drukte, die kunnen hier even uitblazen, kunnen ze lekker visje eten. Of meenemen naar huis. Heel veel succes. Dankjewel. U heeft gekeken naar de weekendeditie van Spakenburg Nu. Dit programma is te zien tot zaterdagavond middernacht. Voordat we er weer zijn met Spakenburg Nu is er los op zondag. Maandag is er Uit de Oude Doos met daarin films van Wim Leeuwenkamp gemaakt in opdracht van de gemeente. We beginnen echter met een jaarjournaal deel 1 uit 1993. En dinsdag zijn we er met het vrije item. Een heel fijn weekend gewenst.